Hoping you'll give me a chance. Who would have ever knew that we'll never be more than friends? But we're good, right? We can all go through. Feel like a song, baby, getting the jazz. Deze kant niet zoveel. Ik zal even op de afstand gaan kijken. Je ziet het niet. Wow! Maar hij is wel mooi. Ja, kijk. Potje. Hoor je mij nog goed? Ja, dat gaat aan. Oh. Die is mooi. Ik ga even dichterbij. Nee, gaat ook. Hallo jongens! Zeg eens even hallo tegen de camera. Oh, wat is dat? Niet wat? Of zo? Woehoe! Fire! Good! En no! Fire en no! Woe! Knallen! Oud en nieuw is fun! Hey, camera, kom eens! Kom maar! Ik ben de camera! Nou, een bommetje. Een soort van We gaan een bom voorbereiden. En ik doe het even op pauze totdat hij klaar is. Hij gaat aan! Ik ben alvast op mijn hoede. Is dat aan? Los jij je dikke scheet? Ja! Oh, die was lekker dik. Jawel. Ik heb mijn nichtje Tanja eventjes opgehaald. Pauze. Bommetje, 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 bommetje. Nee. Ik had mijn nichtje opgehaald, Tanja. Maar ze wou niet op YouTube komen, dus ja. Nee, wat is dat? Als je niks ziet, geen zorgen. Je hebt altijd een prachtige geluid. Het is net ongeveer een half uur 2012. Even wat vuurwerk halen! En we gaan even wat vuurwerk halen. Ja, die gooi je dood. Tollen met knallen. Tollen. Ja. Tollen. IJsfonteinen. Ja, die... Ja. La toxicone poep, ballerina poepie. Cookie, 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 cookie. Ja, dat was leuk. Ja. Het is een ijsfontein. Heel leuk.
Normaal moet hij op de... Ze denkt dat ik niet bezig ben met haar. Denk dat ik geen gevoelens heb.